Dankzij corona zijn flexwerkplekken populair. Het is vrijdag 26 februari. Dit is Zeeland Nu. Werkruimtes in trek onder thuiswerkers. Burgemeesters waarschuwen horecaondernemers. En kaart vliegtuigwrakken is populair. Goedenavond. Leegstaande kantoorpanden ombouwen tot werkruimtes voor kleine ondernemers kan lucratief zijn. Het is een uitkomst voor ondernemers die net starten en die niet zitten te wachten op een groot pand. Maar nu ook voor thuiswerkers die de hectiek van continu thuis zijn willen of moeten ontvluchten. In de koploper zitten inmiddels tientallen bedrijven. Kleine bedrijfjes van 20 vierkante meter, de zogenaamde eenpitter, de startende ondernemer, tot wat grotere bedrijven van 600 vierkante meter. En die vullen elkaar ontzettend goed aan. Nou, we hebben hier een aantal verschillende units die huurders voor verschillende perioden kunnen huren. Een jaar, soms langer, soms korter. Er zijn heel veel startende ondernemers in Nederland. Die komen er steeds meer. Mensen die beginnen met thuiswerken en vanuit de thuiswerksituatie willen ze dan toch die stap maken naar een volgende stap in je ondernemingsfase. Maar die ondernemers die hebben geen behoefte aan een eigen keuken, aan een eigen toilet, aan een eigen receptie. Ze huren puur de kleine vierkante meters. De maandlasten zijn daardoor laag en de rest doen ze gewoon nagelang behoefte. Huren ze dat bij en dat spreekt ontzettend aan. Naast het huren van kantoorruimte heeft de koploper volgens veel kleine ondernemers nog meer voordelen. Alle faciliteiten die hier geboden worden. Want ik gebruik wel kantoor- of vergaderruimte, maar ja, niet heel vaak. Dus ik kan een kantoor huren met ontzettend veel vierkante meters die ik 80% van de tijd niet gebruik. Maar hier kan ik ze gewoon huren op het moment dat ik ze nodig heb. Voor mij zijn de voordelen dat je niet alleen bent. Dat je professioneler overkomt, want er zit iemand aan de balie die mensen kan ontvangen. Je kan je cliënten een bakje koffie aanbieden, wat allemaal netjes geregeld is. En de kruisbestuiving die ontstaat tussen de samenwerkingen hier, ja, die is geweldig. Ja, dat is een enorme meerwaarde. Doordat veel mensen momenteel moeten thuiswerken, is de vraag naar het huren van kleine ruimtes gestegen. Daarnaast is flexibel werken in de koploper erg gewild. Dit is onze flexwerkruimte. Met name nu ook in de coronatijd merken we dat veel mensen die thuis geen ideale situatie hebben en even de thuissituatie willen ontvluchten, die kunnen hier perfect neerstrijken. Voor een dagdeel, voor een dag, desnoods voor een maand. Je ziet natuurlijk nu het thuiswerken veel. En ook veel mensen die thuiswerken 1 of 2 dagen in de week fijn vinden. Dus kantoorruimte huren op het moment dat je het nodig hebt is veel voordeliger, denk ik. Dus ik denk dat dit veel meer op gaat komen, ook in Zeeland. Ook Van Garderen is ervan overtuigd dat dit concept toekomstbestendig is. Niet alleen voor de startende ondernemer, maar juist ook voor grote bedrijven. Ik denk dat we geleerd hebben van deze tijd dat mensen toch meer thuis gaan werken. Want dat blijkt achteraf heel goed mogelijk voor veel mensen. Dus mensen zullen minder naar kantoor gaan. Dus ik denk dat de grote kantoren zullen gaan afslanken naar minder vierkante meters. En flexibiliteit wordt ook wel in coronatijd gewoon echt, denk ik, de nieuwe economie straks. Ja. Zeeuwse horecaondernemers die volgende week toch hun terrassen openen, krijgen een boete. Daarvoor waarschuwen de Zeeuwse burgemeesters. Ze begrijpen de zorgen van de ondernemers, maar het is niet aan hun de coronaregels voor de horeca te versoepelen. Wel willen de burgemeesters in het Landelijke Veiligheidsberaad pleiten voor het heropenen van de terrassen. Volgens de 13 burgemeesters kan het openen van de terrassen een positief effect hebben op ongewenste drukte op openbare plaatsen. De provincie en Rijkswaterstaat hebben langer de tijd nodig om te besluiten over de toekomst van het testcentrum voor getijdenenergie in de Grevelingendam. De partijen wilden maandag de knoop doorhakken en bij gebrek aan plannen zou het bouwwerk mogelijk worden gesloopt. Daardoor zou rond de 10 miljoen euro subsidie verloren gaan. Gedeputeerde Debat zegt nog enkele weken nodig te hebben om de nieuwe plannen te bestuderen. De Brabander Erik van Merriënboer volgt in mei Jan Lonink op als nieuwe burgemeester van de gemeente Terneuzen. De 55-jarige van Merriënboer was onder meer wethouder in Eindhoven en tot vorig jaar gedeputeerde in Noord-Brabant. De koning en de minister van Binnenlandse Zaken moeten de benoeming nog goedkeuren, maar dat is meer een formaliteit. De ex-uitvaartondernemers achter uitvaartzorg Memoriam Walcheren zijn veroordeeld voor valsheid in geschriften, maar ze krijgen geen straf. Dat heeft de rechtbank in Middelburg besloten. De ondernemers krijgen geen straf omdat de behandeling van de zaak te lang op zich heeft laten wachten en omdat de media-aandacht destijds volgens de rechtbank niet in verhouding staat tot de strafbare feiten.
De rechtbank vindt het wel bewezen dat het duo handtekeningen van nabestaanden heeft vervalst. Ze werden ook verdacht van verduistering, maar daar heeft de rechtbank de 2 voor vrijgesproken. Een natte ondergrond is de oorzaak van de verzakking van de N61 tussen IJsendijken en Schoondijken. De weg werd vorige week abrupt afgesloten toen de weg om onverklaarbare reden was verzakt. Sindsdien doet Rijkswaterstaat onderzoek naar de oorzaak. De verwachting is dat de weg woensdag weer open kan. Het verkeer wordt tot die tijd omgeleid. Een interactieve kaart waarop alle vliegtuigen staan die in de Tweede Wereldoorlog in Zeeland zijn neergestort, zoals hier op archiefbeelden uit Normandië, maakt de tongen los. Gisteren presenteerde Wings to Victory de kaart. De stichting, die als doel heeft de herinnering aan omgekomen vliegers in leven te houden, is overdonderd door alle reacties. Ja, dat is enorm en inderdaad. Dat is prachtig natuurlijk, want dat is toch een teken dat dat nog leeft. En soms is de locatie niet helemaal goed, maar ook wat achtergronden van mijn vader heeft dat meegemaakt of gezien. Maar ook nabestaanden van de vliegers reageren enthousiast op de kaart. Gewoon heel simpel, weet je wel, van mijn vader is daarbij betrokken geweest. Ja, heel vaak omgekomen natuurlijk. Dan krijg je gewoon een compliment. Ja, daar doe je het eigenlijk voor. De kaart is ook te vinden via een link op onze website en in onze app. Het zit er bijna op voor Rutger Schoones. Eind maart stopt hij als Tweede Kamerlid voor D66. Hij kwam 2 jaar geleden in de Kamer nadat Alexander Pechtold ermee stopte als partijleider. Hoewel hij die laatste functie niet overnam, kan hij zich wel voor altijd de opvolger van Pechtold noemen. Ja, in dat jaar 2015, 2016, dan word je gescout binnen de partij. En toen mocht ik op gesprek bij Alexander Pechtold en kwam ik hoog op de kandidatenlijst. Ja, toen nog niet verkozen, maar later ging Alexander Pechtold weg. Dan schuift alles een beetje door. En zie daar Rutger Schoones uit Middelburg opeens in de Tweede Kamer. Dat verklaart Ja, ik kan mijn leven lang blijven volhouden. Ik ben de opvolger van Alexander Pechtold. 10 oktober 2018 was het grote moment daar en werd ik Kamerlid. Schoones had nog wel ambities voor een tweede termijn. Maar hij kwam daarvoor niet hoog genoeg op de kandidatenlijst. Ja, ik heb me wel weer het gesprek aangegaan met de partij. En er zit, zoals bij ons gaat, dat krijg je een gesprek met de adviescommissie. Het gesprek is dit najaar geweest. En ze hadden voor mij een plek in bedacht wat erop neer zou komen dat ik weer, net als de vorige keer, een soort wachtkamerfunctie zou hebben. Ik ben op een punt in mijn leven gekomen dat ik daar niet voor gekozen heb. Dus vandaar dat ik besloten heb om mij niet nog een keer kandidaat te stellen. Bent u dan niet zichtbaar genoeg geweest binnen de partij of hoe werkt zoiets? Verwijt u zichzelf iets? Nee, ik verwijt mezelf niks. Ik kijk met veel plezier terug op de afgelopen 2 jaar. Ik denk ook dat ik best zichtbaar geweest ben. In ieder geval zeker hier voor Zeeland ook altijd zichtbaar ben geweest. Ja, die afwegingen binnen de partij, dat is aan hen. Daar ga ik niet over. Dus dat kan ik je ook niet vertellen. Maar bent u er teleurgesteld over? Tuurlijk had ik het leuk gevonden om nog een periode door te gaan. Maar ja, goed, het is niet zo. En dan kijk ik gewoon met de blik vooruit gewoon naar wat nieuwe uitdagingen. Als het Kamerwerk erop zit, gaat Schoones weer verder met zijn eigen adviesbureau. Nou ja, ik had natuurlijk een eigen bedrijfje. Ik ben adviseur altijd geweest en jurist. Ik heb heel veel windparken altijd helpen begeleiden en op te zetten. En daar ga ik na 1 april gewoon weer mee verder. Gewoon weer mee verder? Is dat zo eenvoudig van Kamerlid naar... Ja en nee. Kijk, dat bedrijf bestaat nog, dus ik kan daar altijd weer mee verder. Je moet natuurlijk wel je oude netwerk weer heractiveren. Maar goed, ik werd al heel snel weer gebeld toen ik bekend maakte dat ik ging stoppen. Dus nee, ik denk wel dat gaat wel lukken, hoop ik. Dus, ja. Het amateurvoetbal ligt door corona grotendeels stil. Maar de transfers gaan gewoon door. En een van de opvallendste overgangen is die van Jarek Dorst uit Bruinisse. Hij gaat naar ASWH in Zuid-Holland. De 23-jarige Dorst is ambitieus en hoopt in de voetsporen van zijn vader Emiel te kunnen treden. Een middagje in Bruinisse bij vader en zoon Dorst is een middagje over voetbal praten. Over het verleden met vader Emiel die semi-prof was en in de top van het amateurvoetbal speelde. En over het heden met zoon Jarek die nu in de top van het amateurvoetbal speelt. Dorst, afvallende bal en ja, binnen. Zijn 3e goal van het seizoen. Jarek is een technisch goede voetballer met een goede techniek, goede basistechniek. En daarnaast een goede uithoudingsvermogen en de willen trainen. Ik denk dat het ook heel belangrijk is. Karakterjong ook? Ja, gevoelige jongen. Misschien dat in zijn nadeel.
Maar wel ook karakter om ook een stap te zetten om niet veel makkelijker te kiezen. Jarek, wat is je vader voor voetballer? Weet je dat? Nou, van beeld te zien ook wel een goed loopvermogen. En toen een aanvaller dacht ik, als slimme aanvaller, goede techniek en een goede trap. Wat heb je allemaal van hem geleerd? Ja, eigenlijk van alles. Alles al. Vanaf jongs af aan, toen ik nog maar 4 of 5 was, al de kleine dingetjes in de huiskamer met warming-up en een beetje lopen en een beetje doen. En voetballend, ook alles eigenlijk al. En wat blijkt, uit het Omroep Zeeland archief komen nog bijzondere beelden boven water. Tot verrassing van Dorst senior. Ja, zie je wel, dit joh. Ja. Dat ben ik zeker. Ja. Ben jij dat, Jarek? Ja, dat zal wel. Dat is mijn laatste goal. Ja. God, die is mooi zeg. Die heb ik nooit kunnen vinden. Met Jarek erbij? Met Jarek erbij, die heb ik nooit meer kunnen vinden. En dat snap niet. En ik wist zeker dat ik een doelpunt had gescoord dat ik naar Jarek ben toegelopen. En nu speelt Jarek Dorst nog bij Barendrecht in de 3e divisie. Maar volgend seizoen draagt hij het shirt van ASWH in de 2e divisie, het hoogste amateurniveau. Waar ligt jouw plafond als voetballer? Ja, dat is lastig. Nu wil ik gewoon basisspeler worden van ASWH. En dan zien we wel verder, denk ik. Ja, het hoogst mogelijke, maar ja, goed, dat is eerst maar om in de basis knokken bij ASWH. Maar je bent bijna 23. Heb jij nog ambities om als prof aan de slag te gaan? Ja, zeker. Als het zou kunnen, als ik gewoon de stap zou kunnen nemen, bijvoorbeeld voor, joh, ga maar proberen. En dan, dan hoop ik het wel te behalen. Wilco de Valk. Vrijters en dan is het Emiel Dorst. En daar is de 1-0. Zat eraan te komen. Vader Emiel, die nu als meubelmaker werkt, is een trouw supporter en bezoeker van de wedstrijden van zijn zoon. Ik ga zo goed als wat bijna alle wedstrijden wel mee. Of het bij Barendrecht was of verder dan ook. Ik vind het ook leuk om te zien. Mijn vrouw vindt het leuk om te zien. En ja, dan steunen we ook een jaar ermee. Tenminste, en ik vind het gewoon leuk om er naartoe te gaan ook. Zaterdag is voetbal. Dat is een dagje weg dan? Dat is bijna wel een dagje weg. Ja, want dat is meestal zeker bij hun allemaal voetballen. Dat is 12 uur weg en dan ben je om een uur 6, 7 weer terug. En dat hebben we er allebei voor over en dat vinden we gewoon hartstikke leuk. Ja, dat is onze zaterdag. Missen jullie het voetbal? Ja, zeker wel. Zeker wel. Ja, nu train ik nog wel, dat scheelt wel 2 keer in de week, maar een beetje op afstand. Maar goed, een beetje voor je conditie is het wel lekker. Het is te hopen dat het zo snel mogelijk weer mag? Ja, zeker. Dit is weer lang genoeg geweest. Zo. Dan zou ik op zaterdag weer eens even lekker langs de lijn willen staan. Het was een zonovergoten dag met weinig tot vrijwel geen bewolking. De temperatuur was wel weer even wennen, want met 10 graden was het koeler dan de rest van de week. En morgen in de ochtend is er kans op mist, maar dat lost snel weer op en het belooft verder een zonnige dag te worden. En dat weer wordt de komende dagen eigenlijk 1 op 1 gekopieerd. Dus dat is mooi nieuws om het weekend mee in te gaan. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Geniet nog van uw avond en tot morgen.